nou ja, zwaar. Heftige weersomstandigheden, regen, wind. Dus ja, dan maakt het altijd wel lastig, vooral met die gevaarlijke afdaling. Nou ja, het eerste gedeelte is gewoon recht toe recht aan, dus dat kun je nog wel gewoon doen. Alleen ja, je moet gewoon veel eerder remmen, want je remweg is veel langer. En ja, halverwege de berg zit een bochtje. Normaal kun je die de droge vol gas pakken. Maar ja, nu moet je toch wel even de rem aan tikken, dat je ja, wat safer door de bochten gaat. Een mooi slotaccoord voor Niks Verliezen, de man uit Heerlen, super in het roodmodel. Niks, proficiat! We zijn nu volop in voorbereiding voor het WK eigenlijk, het grote doel. Ja. Ja. Wat denk je? Nou ja, de vorm is goed zoals je hebt kunnen zien, dus ja, we gaan het zien.